Ik werk hier zo'n alweer, werk ik hier. Nou ja, nou maar op een rare manier kegel je er wat uit. Als je jou weinig financiële vergoeding. Lode en zijn collega's staken hier voor de tweede keer. Op 3 juli wie er al een peteer met de regionale directie op een gedik. Onze vertegenwoordigers gaan nu naar binnen om een gesprek te eisen met de directie. Die geerkomsten had nevens de FNV en de werknemers net genoeg opsmieten. Ze kunnen eventueel een beroep doen op scholing als ze dat willen. Ze kunnen met iemand van PNO een cv, een curriculum schrijven. Verder is er een aanvulling op de WW van 1/5 van het bruto maandsalaris per maand voor ieder jaar wat gewerkt is. Dus dat is zeer mager. Daar gaan we net akkoord mee. We hebben al een keer maandleen gehad. Wat ging je hem nou doen in Baar? We gaan een actie voeren en we zijn om een gesprek onrecht te kennen met de directie daar en dat we wat meer centen op kwijt krijgen. We gaan op naar Baar, naar de centrale directie. Zo'n 30 bouwvakkers stapten van de morgen in de bus om het heger op te zieken. De landelijke directie in Baarn denkt dat er al een goed sociaal plan luidt en zei dat ze net volle meer dwang kunnen. Ik zou ze aangeven dat er vanuit de regio Noord nog overleg is met CNV en de FNV om te kijken naar een aantal dingen waarbij we wellicht nog meer maatwerk zouden kunnen leveren. En ik zou niet de indruk wekken dat we financieel veel meer kunnen doen dan wat we nu gedaan hebben.